En we gaan lekker terug bij Noorderwind Live, het muzikale dwarsbij van Friesland. Ik zei al, we doen wel eens wat meer dan alleen de muziek. Biggelix Simon Fuik met zijn hele Frunskips verhaal, on tour. Het geweldige dingen georganiseerd. En intussen ben ik voor de mensen die de radio van haar verhuizen naar de gong van Omroep Friesland. Want Simon Fuik zit hier naast me en die zit net op een stoel, maar die zit gewoon op het zadel van zijn bakfiets. En vanmorgen is zijn Frunskips tour van start gegaan. Die gaat van een grutpad door de gemeente Ljouwert heen. Nou ja, Simon, vertel zelf eerst het verhaal nog maar even. Eerst maar even naar hoe is het met jou? Wil je het echte verhaal? Nou? Jongen, het gaat best. Ja. Als ik hier ben, bloei ik op, dat weet je toch? Maar windkracht 4, 5 en regen. Vanmorgen 4:15, 4:15 de wekker, 4:15 in Harlingen op de bakfiets gestapt. Na 3 minuten, zeiknat. Ik had gelukkig geen wind tegen. Maar ik wist helemaal niet dat er geen lantaarnpalen stonden tussen Harlingen en Nou, bij deze. Het is helemaal donker, man. Maar het ging goed. En ik moest om 8:30 er op die markt zijn. En precies om 8:30 reed dat Zeiland op. Maar het is natuurlijk heel maf om in je eentje op een bakfiets. Maar ja, het is de karavaan van de vriendschap. En of er nou mensen zijn of niet, dat doet er niet toe. Ik ga er naartoe in de hoop dat er mensen komen. En dat is na 9 uur helemaal dik in orde gekomen. Hè? Vertel even het verhaal voor de mensen die het mist. Kind haast net, maar de beste on tour vanwege de Frunskip. Ja. Wat was het? En hoe? Want het is net in je keer, maar het is meerdere malen op die bakfiets zetten. Hè? Ja, ik ga in 2020 elke eerste vrijdag van de maand. Dus dit is de eerste keer. Dus nog 11 keer. 7 februari is de volgende keer. 11 keer nog door de wijken of de dorpen van de gemeente Leeuwarden fietsen. Op de bakfiets. Er zijn 35 dorpen, dus dat zijn alleen al 7 etappes. Want ik doe er elke keer 5. Een paar keer door de stad. Ik ga ook nog naar Zuidwesthoek en naar de Waardhoeken. Maar wat ik doe is rond ontbijt, lunch, dat soort momenten. Ergens gaan staan. En leuke dingen gaan doen in de hoop, in de verwachting dat dat langzamerhand zich opbouwt. En dat mensen weten, hier laagdrempelig naartoe. Hier kun je elkaar ontmoeten, we eten wat, we drinken wat. En na een uur is het weer klaar. Nou ja, weet je, en het is vandaag begonnen. En we komen net uit het wijkcentrum Heegterp-Schieringen. Ja. Nou, ik was er 2 weken geleden voor het eerst. Maar nu, weet je, daar zitten tientallen mensen. En we zitten daar met z'n allen en iemand begint zijn accordeon te pakken. En ja, fantastisch. Dichten, prachtige gedichtjes. En na 1,5 uur waren we alweer onderweg naar hier. En nou ben ik hier. Ja, fantastisch toch? Ja, maar het is echt mooi. En de gedachte erachter is, want het is wel belangrijk. Vorig jaar is er een open call, maar gewoon eigenlijk je kon inschrijven voor een project vanuit de gemeente om eenzaamheid op een of andere manier bestrijden, vind ik een moeilijk woord. Maar gewoon toch proberen iets aan dat echt rotprobleem te doen. En je kunt het niet in cijfertjes duiden, je kunt er helemaal niks mee. En ik had zoiets van, ja, maar weet je, vriendschap, weet je, om vanuit positieve, de mooie dingen in de hoop, dat je langzamerhand gewoon iedereen naar je toe haalt. Dus ook mensen die normaal in hun eentje ontbijten of lunchen of koffie drinken, laat ze gewoon lekker komen. En dat brengt hij in de gong bij Omroep Friesland op vreten migje. Het klok een beetje opdroeg je, maar het hele koor, wat een koor bij hem. Nee, wie er nog een keer? Ja, En ik kom bij een mevrouw en daar hebben we het al een beetje om, want die is van het project Luidkeels. En Sarah Seuterman. Samen, Luidkeels samen. Oké, sorry. Sarah Seuterman, de singer-songwriter, wie hier al, die had er al een beetje over verteld. Onder de paraplu van het hele eenzaamheid, verhaal en vriendschappen. Nou, vertel het zelf maar even. Wat doe je in precies? Nou, Luidkeels samen is lust, romantiek, seks en verlangen. Dat klinkt als een roman. Ja, zeker. En Sarah Seuterman en ik ben beeldkunstenaar CPBRB. En Sarah is natuurlijk een fantastisch zangeres. Ja. En we gaan komend jaar naar buurthuizen en verzorgingshuizen. Bij ouderen van verschillende culturen gaan we op zoek naar de pikante liedjes uit de oude doos. En ja, dat wordt heel spannend. Ja. En we maken een cd daarvan met de originele zangers erbij, van de originele liedjes. En we maken 3 sing-along concerten. Okay. Dus ook weer met de originele zangers, met iedereen die welkom is. En met heel veel mensen die zin hebben om lekker samen te zingen. En vooral die heerlijke spannende liedjes. Dus, mooi. Gaan jullie op tour of zo? Is er een soort een speellijst, een agenda? Nou, tot zijn tijd wel. Maar we moeten natuurlijk eerst het programma samenstellen. Jullie zitten nog in een ontwikkelfase. Ja, wij zijn nog niet zover als Simon dat we al de wereld in kunnen trekken. Maar dat komt vast. En dan in principe ja, van jong tot oud. Ja. Mooie liedjes. Uit de oude doos. Uit de oude doos. Daar gaat het om. Ja, is er een enorme zoektocht? Kun je alles vinden wat je wilt? Is internet tegenwoordig iets waar je veel gebruik van maakt? Nee, dat gaan we niet doen. Het gaat ons echt om het persoonlijke contact. Want ook wij willen mensen, zeker de oudere mensen, in contact brengen met de jongere muzikanten.
En het bijzondere van de oudere mensen is, ze hebben heel veel mensen zijn vroeger getraind in het geheugen. Hè? Wij leven in een cultuur waarin alles heel snel is. Maar als je met oudere mensen praat, die weten nog heel veel liedjes van vroeger. En dan niet één compleet, nee, ook een tweede en een derde en de vierde en de vijfde en de zesde. Dus we hopen dat daar nog heel veel prachtige liederen te verzamelen zijn. Als jullie zover zijn, dan komen jullie hier maar. Ja, en dan gaan we hier ook weer een stadsschot doen. Kijk eens bij Simon Fuik. Leren met allemaal mooie liedjes. Ja, nee, dat vind ik mooi. Een nieuwe song. Kijk. Simon Fuik, Joert de eerste dag. En nou was het al zeist, dat zal dus het hele hier nog trok in. Dus hij stikt graag muzikale ondersteuning erbij. Toen hadden wij een oproep in. Toen hadden wij een connectie maken met Van der Migje. En toen kwamen we bij Wat een Koor en Adrie de Boer uit. Zullen we even een nummer doen misschien al? Ja, maar ik mag heel even uitleggen waarom dat nummer. Mag. Want muziek en... Happy Together, hebben we het over? Ja, dat is het. Dus ik dacht van, je hebt heel veel bekende vriendschapsliedjes, maar wat is nou een liedje dat iedereen kent, maar niet gelijk met vriendschap associeert? Ik vind Happy Together, je zingt het gelijk mee, het blijft in je hoofd zitten. Je kunt er heel mooi een eigen uitvoering tekst bij maken. Ja, en toen bleek dat Adrie de Boer dat al in zijn vingers heeft en met het koor kan zingen. Op de dag dat ik begin. Dus dit is gewoon de aftrap. En ik hoop dat dat lukt, maar ik weet dat een groepje Ethiopische mensen zijn al bezig om in februari een versie te maken. Dus ik hoop echt dat Happy Together een lied wordt, weet je wel, echt zo'n lied wat ons met z'n allen verder gaat dragen. En op een dag zingen we het met z'n allen en zijn we allemaal vrienden. Begin. Jongens, de gong is voor Jim. Adrie, neem die koor mee. Happy Together! Stel het nou en ik de hele nacht ik kon bij. En door mij, de klinken dat ik van die hart in toren voort. Zou willen together. Als ik de stil en dan zeg ja, ik ken hij en denk het voor de vrouw die zou willen together. Ik denk hier niet samen die wat zal zien, ik ken hem lang. Als het bij mij weet, dan is de lucht zo blauw, een liefdeszang. Door en ik en Do, voetbal je al het hele weer. Ik heb cadeau, de winkel dat ik van die hart niet horen val, zo willen together. Ik ken je niet samen die hart zoals ik, maar hier een lang. Als het bij mij bent, dan is de lucht zo blauw, een liefdeszang. Door en ik en Do, voetbal je al het hele weer. Ik heb cadeau, de vingers van mij zo. En ik vooruit, zo willen together. Pa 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 pa. Door en ik en Do, voetbal je al het hele weer. Ik heb cadeau, de trinken dat ik van die hart. Ik moet voort, zo willen together. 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 Ba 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 ba. Mooi man. Wat een waanzinnig mooi moment. Dank u wel, Ollie. Wat een koor. Wat klonk het mooi man. Mooi hè? Jeetje mina. Piekenvel. Het is maar goed dat ik de regen nog in mijn ogen heb, want anders had ik hier zitten janken. We zijn nog naar het kleer. Want je kan meestal een huwelijk vregen. Je kan meestal een verkering vregen, zoals wij dat vroeger in. Maar de kerst, zo zei Simon, ik heb meestal van een vriendschap vregen. En dat moest toen eigenlijk doen. Ja, het is heel spontaan ontstaan in de afgelopen dagen. Hè, wat zijn dingen die je tijdens zo'n karavaan kan doen? En toen kwam ik Alwin tegen, dichter uit Burgum. Nou, we hebben in korte tijd een hartstikke mooie band gekregen. Ik ben vanmorgen om 5:15 heb ik een gedichtje van hem in mijn eentje in Harlingen voorgedragen als officieel begin van de caravan om 5:15. En zo heette het gedicht.
Alwin zei van, ik ga de hele dag met je mee. Ja. Dirk Teun is ook de hele dag mee, dus die begeleidt me ook op de fiets. Alwin rijdt een beetje met mijn vrouw in de auto, maar dat is een dichter, hè? Een dichter. Je weet hoe dat gaat. Een geweldig mens en die wil heel graag iets doen. Vertel. Dirk Teun. Ja. Luister, wij werken nu al 2 jaar samen in de Stadskantine. En ik heb jou leren kennen als een heel leergierig en vooral een warm iemand. En ik heb een vraag aan jou. Zou jij wel vrienden met mij willen zijn? Ja, natuurlijk. Wauw. Piekenvel. Ja, voor mij ook. Ik wist niet hoe die zou gaan reageren, dus heel mooi. Your friends, your mates. Ja, we zijn vrienden. Gefeliciteerd. Mooi. Wat een prachtig moment. Simon, dankjewel. Geweldig, man. Hartstikke mooi. Echt het dorpsplein weer ten top, hè? Wanneer, je moet nu weer door? Ja, ik ga naar de markt. Ceylon nog even. Ja. En dan om 5 uur zitten we in de Klomp. Dat is achter het Cambuurstadion, netwerkcentrum. Ja. En daar gaan we met z'n allen afsluiten. En hopen dat er veel mensen komen. Er staat iemand van de stadskantine van hun 500 pannenkoeken te bakken. Wow. Iedereen kan komen, alles gratis. En we gaan nog een keer een feestje bouwen. Nog een keer, waar? 5 uur. Ja. In de Klomp, Inselinderstraat 27, achter het Cambuurstadion. Waar anders? Hartstikke mooi. En de volgende tour? 7 februari in de dorpen direct onder Leeuwarden. Maar dat ga ik nog helemaal vertellen. Kom je weer langs. Applaus voor hemzelf! Simon, fantastisch. Wat een